Toen zei ze van, ik ging gauw terug met het wedstrijdverslag, want ik ben benijd. Goed, nou, dan gaan we weer naar het houtstek weer rond. Want dan zien we de naaie man die nou weer op Philips zit. Dag Berend, ja hoi. En dan gaan we verder naar wat de spraakmakende wie van een week. Dat wie de meest van dit grauwste scootje. Soer die meest het horen. Hij is van een week nou weer liemen. Nou ja, het zal wel kleer kan wezen. Nou, en dan lezen ze daar in al hun zenuwen bij dat houtstek. En dan moet ik heel starig nog de pik maar opsleept worden. En dan kan het spul eindelijk beginnen. En dan kan het scootje zien 2011 Hondal los. En iedereen is er eigenlijk wel heel bot klaar voor. Iedereen is er sterk voor. Maar ja, net al je lieke bord. Nou, verder van der Werf die zei van dan zit ik wel even. En dan kan het echt losgaan. En dan dat wij joggen naar een valse start. De eerste valse start weer. Want iedereen weer te betiet hoe de lijn. Dan kunnen we je Mick vertellen hoe de route wie dat wie omheug boven het eilandje Della en Tonne. Dan weer om naar de I op hin weer wat van de wien. En dan kun je verder weer om de 10 Lavieri. Nou, hier is de echte start aan de gang. En dan zie je dat Heerenveen te betiet door de lijn ging. Maar dat Heerenveen zelf net terug. En je ziet aan de andere kant dat Walt zijn net goed uitkwam. Want de Drachtens code erover heen. Ja, en dan mag je helemaal wachten tot het orenspul voort is. En ja, de situatie in Grauw is nog één keer zo. De boordjes liggen heel dichtbij. En dan kom je deun bij de kanten te lanen. Zat hier de beide meters door Eldert en Pieter. En die zorgen dan dat Drachten voortgaat. En hoe kom je daar dan tussen? En hoe kom je een beetje in de goede baan? Het wie is ziekje en er wie een allerhande drokkerskip. Nou ja, we winnen al heel eind voor de dag. Heerenveen nog maakt dan maar eens naar huis. Verder zijn in die hoeken. Daar gaan Lemmer achter de hele mannen langs. En dat is het laatste wat we van Lemmer zorgen. Want die gaan een ervaring gaan en die zorgen net weer waarom. Maar voorop weer Grauw. Want die hier een uitstekende start. En daar achteraan komt denk je dat dat snits komt. Dat komt ik zo. Maar dan komt Berend Mink er nou tussen terug. Het is gewaagd wat er doet. Hij draait op het allerlaatste moment. Want ja, hij mat boven die tonnen komen. Ja, er komt een liedstuutje mij Snits. Maar Snits liet het massa. Hij liet Berend Mink ertussen. En hij loekt de protestvlaggen in. Nou, dan kan Berend Mink om die tonnen. Daar komt Jenne Waard dan ik nog tussen. En dan razen ze alweer hulpbot naar elkaar. En dan zien ze om naar achteren werd Snits erachteraan komt. Maar Jenne Waard die komt er helemaal onder te lezen. En die had voorlopig voor het eerste neer te zitten. Nou, dit is de rest van het verhaal dan. Alweer deun bovenop elkaar. En dan ben er een peer die door het stuurboord er nog op die tonnen aankomen. Het wie alweer heel onduidelijk. Nou, en waarom? Dat is het mooiste. Dan maakt ze Varrewien voort. En dan zie je alweer griebers bij elkaar. Het zit alweer heel dicht deun bij elkaar. En net iemand wist eigenlijk precies de goede wij te vinden om daaruit wij te komen. Ja, Grauw lei voor. Maar de rest die er alweer achteraan kwam, het ziet verschrikkelijk deun achter elkaar. Zie, hier is Grauw. En dan zie je de hele afstand tot de rest van de ploeg. En dan moet je denken van dat al die zeilen wel Berend Mink ouddekkers zullen. En dat Berend Mink net 4 weken om Drachten deun bij de kant langs. Dus even zien of er nog wat ruimte is om er tussen terug. Iedereen kreeg een vlaagje door, kreeg net een vlaagje. Ziet het met de teugen naar boven. En alles dreeuw in elkaar. En dan richting die tonnen. Daaronder hier bij Eerhoek. En dan de Sjen hoe je dan weer om komen zoen. Het weer van de meesten een formidabel gezicht voor zelfs. En we hier wonen in een werste puntje. Je lemmer weer eruit. Maar dus lei Huzem nog altijd op het laatste plak. Nou ja, je bent dan de man Snits die weer aan het opkomen. En die weer te bezieken achter Berend Mink aan te komen. En dat slagen in die 10 jaar aardig. Want Snits kon een eindje heuger als de hele mannenzielen. En dat scheelde al een soort. Ja, en de rest die kliemde maar mij elkaar om. Het weer echt verschrikkelijk. En die skippers mat elkaar wat gunnen in die 10 jaar. Want het is net breder. En je kent daar eigenlijk helemaal net Lavieri net eerst alleen nog. Want dan zie je ze juist er al in de wal. Nou, en dan mag je deun achter elkaar langs draaien. En dan direct weer draaien. Dan ben je bij de wal. En die skippers, het zwit, dat gutste hun bij de onderbroekdel om te vinden wat is dat plakje. Ja, er komt Ljouwert ertussen terug op bakboord. Er komt Drachten achterom. En dan komt Langwaar weer in beeld. En die man, dat wie eigenlijk een hulle grieberszielerij. En dit wie het allerbelangrijkste slagje van de midden. Daar kon je het meidje, of daar kon je het verliezen. Nou ja, en achterin, daar kom je helemaal stil te lezen. En dan krijg je dit soort situaties zelfs. Huzem bovenop Drachten. Bij Drachten skellen, bij Huzem skellen. En het inkoelt er wat aan de waan. Want meer romte is er gewoon net op de Grauwster Pik maar en wie die. Snits.
Dus even zien wat Snits is. Ja, Snits weefde al mij de hele mannen. Dat wie samen kleer. En toen gingen ze op Grauw aan. Daar woonden ze eigenlijk ik wel wat mee. Want ja, Grauw lei een meter als 200 voor zich. En Snits kwam staren gewoon dichterbij. En dan komt het moment dat Douwe Snits echt wat te gretig is. Ja, het vakje slaat hultiet. Het heel loopje lang slaat dat vakje. Hij woe echt te skraal. Maar het lieke ik nog te slagjen. Het lieke te slagjen dat er een slag minder dwaankoe als Grauw. Zat dicht zit erbij. Ken er het hoekje helje, dan komt Grauw deun op, of komt Snits deun op de kont van Grauw. Ken er het hoekje net helje, ja, dan maakt er nog een slagmeidje. En dan is de wedstrijd van Grauw. Nou, dan even zien wat het ken. En nog even volhouden. Nog weer omheug. Het vakje trillet maar aan iemand weer terug. En ja, dan neemt het de beslissing. Dan moet ik maar een keer terug de wien. Ik kom er gewoon net bovenlangs. En daar, op dat moment, had Grauw eigenlijk de wedstrijd won. Even een plompje hier van deze man, de Zuidwesthoeken. Komen vierde om de tonnen. Ze zullen misschien nog wel wat zakje, want daar achteraan wie het de Nij en de Griepers. Maar ze houden mooi stand daarvoor in. Maar Jouren en Jenne Woord op een kont, hij en zelfs wel het een en ander te leiden. En ja, zo wie het meer, want achterin en in het midden, dat scoorde ik alle jaar weer in elkaar op een door een vreemde wijze. Ja, dat ga je dan altijd, dat het van de wien is. Dan komt het al jaar dicht bij elkaar. En dan weten die skippen amper meer welke kant dat ze uitmatten. En de uitslag stier op dat moment ik absoluut net verst. Ja, deze uitslag wel. Ze gaan voor het laatste 10. Grauw gaat voorop en dan komt Snits erachteraan. En dan beziek het Grauw het nog één keer. Zoek Heuger komen kennen. Nee, en dan is het simpel op een pik. Maar dan kan Douwe Grauw, kan Douwe Snits helemaal uitdekken. En op wij gingen naar de finish voor de oerwinning op de Grauwster pik. Maar van de wieken de meer steken. Hij zucht het even huldiep. En dan de oerwinning, de sneurs op zijn eigen wetter. Fantastisch. De uitslag dan op kaart. Op het eerste plak dus Grauw met Douwe Visser. Op het tweede plak Snits dus, ik mijn neef Douwe Visser. Dan Berend Mink, de comeback kid steeds maar van de hele mannen. Fjouwer, Jennewoord, 5 de Jouwer. 6 de Zuidwesthoeken, Zoon het Jereveen. 8 Drachten Albert Visser. 9 de Bolzert, maar er is nog een protest. 9 voorlopig dus, 9 punten. Dan Langwaar, op de plak Ljouwert, Wordzijn, Huzum en de Lemmer onderaan. Maar die hebben dus het protest van Bolzert.